Dit keer zijn wij aan de beurt met Try Before You Die en wij vinden het hartstikke spannend. Ik vind het echt zo eng dit. Oké, geef mij de kaartjes gewoon, want... Oké, welke kiezen we? Ja, ik weet niet. Zullen we gewoon tellen en dan kiezen we er een? Oké, 1, 2, 3. Oké, we pakken de middelste. Oké. Zal ik hem voorlezen? Ja. Oh jee, dit is echt het moment van de waarheid. Altijd eens de show willen stelen en de clown uit willen hangen. Oh god. Vandaag mag dat bij Try Before You Die. Jullie ervaren vandaag hoe het is om in een circus stand te zijn. Oh my god. Dus hop op naar de repetitie. Oh nee, wat gaan ik ga in circus hè, maar het zit allemaal terrein. Oh god, nee. Oké, we gaan er dan maar gewoon op. We willen even jullie eerste muziek gaan laten luisteren. Oké. Misschien verwachten jullie dan wat voor een act het kan zijn. Bijna. Jullie dames gaan optreden met de ganzen. Zenuwachtig? Enorm. Ik ben nog echt zo bang voor die ganzen. Maar we gaan ervoor. Jongens en meisjes, wij staan klaar om op het toneel te gaan. We zijn super zenuwachtig en weten eigenlijk niet wat we ervan moeten gaan verwachten. Maar we hebben er echt super veel zin in. We gaan dit gewoon doen en we gaan samen knallen. Ja, we hebben er zin in. Voor u komt nu chef Lee en zijn voorgerecht als dressuuract. Hoofdrecht alsjeblieft. Dat komt niks. Hallo, waar is dat dan? Weet ik niet. Hoera! Hey. Hoofdrecht. En nu? Mooi. Prachtig. Hallo, moet ik wat gaan doen? Ja, zie je de assistent. Ik doe het heel graag. Ik doe dat beter dan ik. Ik heb niet. Dan laat ik man. Oké. Klein man ook nog. En die kleine. Op die. Ja, rustig. Op, Ellie. Wie Ellie? Op, rustig. En naar boven. Ja.
Oké, jongens, we hebben het dus net gedaan en oh mijn god, wat was het vet. Het was zo gaaf, niet normaal. Nou, dit was dus de Try Before You Die voor deze keer. We hebben ook veel over het circus geleerd en het was echt superleuk. We willen hun heel erg bedanken en tot de volgende Try Before You Die. Zaterdag 17 augustus is het festival Opportunes georganiseerd om jongeren te inspireren voor nieuwe ideeën voor het jongerencentrum. Een aantal jongeren hebben hun ideeën al gepresenteerd op het festival. Workshops voor street workout, graffiti en een skatebaan kwamen onder andere voorbij. Heb jij een gaaf idee voor het nieuwe jongerencentrum? Drop je idee dan op mijnjongerencentrum.nl. Hey, we zijn vandaag bij de Jera in IJsselstein en zij hebben vandaag de Season Kick-Off Beach Club Outdoor Party. Eens even kijken wat hier te doen is, toch? Ja, ik ben heel benieuwd. We gaan even sfeer proeven en kijken of mensen nog een beetje energie hebben na de vakantie en lekker willen dansen. En wij hebben verrassingen voor de mensen die helemaal losgaan, dus ik zeg, we gaan naar binnen! Nou, we hebben wat enthousiaste dames gevonden die al leuk aan dansen waren. Jullie hebben nu vakantie gehad. Hebben jullie nog een beetje energie om hier even los te gaan? Ja, zeker. Heb je ook wel een beetje zin om naar school te gaan of dat echt niet? Nee. Maar kunnen jullie ook een beetje dansen? Wij hebben namelijk superleuke Hawaii-kettingen. Dus als jullie eventjes een leuke zomerdans doen, dus verzin maar even wat ter plekke. Nou, jullie hebben wel verdiend hoor. Ik vond jou de beste, dus jij krijgt van mij de slingers. Er zit van alles bij, dan moet je maar even kijken. Maar hey, fijne avond dames, geniet ervan en succes op school! Hebben jullie een beetje een leuke vakantie gehad? Ja, zeker. Ja, leuk. En kunnen jullie nog een beetje losgaan? Ja, tuurlijk. Ik heb een verrassing voor jou. Een hele leuke Hawaii-ketting, holband en armband. En die zijn voor jou. Oh, dankjewel. Hey. Yes. Dat heb je er toen niet op staan. Tuurlijk wel. Ik hoop het wel. Nou, ik ben hier dus net door Vater González op deze megaproef gegooid. Vater González, oftewel Bjorn. Even een vraagje. Wij hebben net binnen al sfeer geproefd en het is super gezellig binnen. Echt niet normaal. Iedereen heeft er echt zin in. Ondanks de vakantie nu is afgelopen. Maar wat ga jij eraan doen om dat allemaal nog vetter te maken? Ja, we gaan gewoon doen waar we onbekend staan. We gaan gewoon, Jen en ik gaan een paar oeuvres van Beethoven tegen horen brengen. Misschien wat Chopin. Ligt een beetje aan welke toast we dat precies gaan doen. Maar wij hopen toch wel mensen geheim steeds te krijgen. Dat is wel... Ja, als dat niet werkt, gewoon Dirty House. Het is in één woord gewoon een fucking vet feestje van maken. Het zijn 5 woorden. Ja. Nou, dit leuke meisje wordt vanavond om 12:16, dus die geven me dan maar even zo een slingertje. Gefeliciteerd alvast. Dankjewel. In ieder geval, nee, Vader González is in de house. We hebben MC Chen trouwens ook, die zit op de reservebank vandaag. Hoi! Nee, maar ik heb er zin in. Maar je moet dadelijk wel een dansje doen. Op podium. Wat vinden jullie? Moet zij dadelijk op het podium met ons een klein dansje doen? Ja. Oh my god. Wacht even, weet je, aangezien Nederland is een democratisch land, dat betekent dat je geen moeite te vertellen heeft als de meerderheid ervoor is. We gaan even vragen, jullie hoeven niet te kijken, we gaan alleen even luisteren. Als mensen het ermee eens zijn, wil ik iedereen ja horen gillen op de tel van 3. 1, 2, 3. Ja! Okay. Dus je komt gezellig bij ons dansen. Voor jou doet dat. Voor mij wel? Voor jou.
Voor de kijkers thuis ook? Voor de kijkers thuis ook. Oké, nou dit is Vader González en Lizzie. Lizzie en ik hebben een paar vrijwilligers gevonden om te limbo dansen, dus ik ben benieuwd. Jij bent onze winnaar en voor jou hebben we een hele leuke Hawaii-ketting. Yes, dankjewel. Mocht je op dit moment nog steeds kijken, je gaat het dadelijk zien. Niet live festival. Nee, maakt niet uit. Oh. Nee, het is niet live. Maar jij gaat dadelijk wel live dansen. Ja, we gaan wel even dansen. Dus Kom helemaal goed. Ik zie jullie zo. Ik sta hier met een paar dames, maar ik ben benieuwd hoe ver hun kunnen zakken met dansen. En ik ga meedoen hoor. Ja? Kom. Ik heb wel een prijs voor je. Luister, we hebben een kleine verrassing voor jullie. We hebben Lizzie meegenomen. En Lizzie die gaat voor ons een dansje doen, baby. Dus al die mensen, ik wil even dat jullie allemaal Lizzie aanmoedigen. En op de tel van 3, die keihard laat horen. 1, 2, 3. Al die mooie mensen die vinden dat Lizzie lekker kan dansen, laat ze horen! Nou oké jongens, wij zijn hier dus de hele avond lekker rondgegangen. Het was super gezellig. Bjorn, wat vond jij ervan? Ik vind dit op en top sfeer. Ik vind het echt tof. Ja, Jera weet goede feesten te vieren, dat weet ik zeker. Yes! Tot de volgende keer! Doei!